Zo ter aansluiting van Hulst Bikepark zal ik ook nog een stuk fietsen op de oude spoorwegbaan. Dus meer bepaald, dus de F411, die komt van Sint-Niklaas tot het grenspunt en dan heb je de Klinkse Bossen en de oude spoorwegroute. Dus dat was vroeger één verbinding, maar hier is het nog altijd wel bosgebied en ja, een terrein wel geschikt voor de mountainbike. Zo'n locatie hier, 2 kilometer naar België aan de rechterkant via de Klinkse Bossen. Links ook 2 kilometer naar Hulst. Dus via de oude spoorwegbaan, dus de voormalige route van de spoorverbinding, dus die in Vlaanderen de fietssnelweg F411 geworden is. Het verschil, ja, hier is een ruwe terrein. Dus geschikt voor de MTB-fiets. Dus het plezier van die ja, bikepark kan je veel combineren met deze route. Hier is bijzonder agressief terrein.
hier ook aangeduid voormalige spoorlijn Sint-Niklaas-Hulst. En dan hier aan de linkerkant, rechtdoor, komt men verder terug aan Bikepark Hulst. Maar er is waarschijnlijk wel een mogelijkheid, ik ben niet zeker, misschien door het bos nog langs de linkerkant, een exit om dus deze fietspad te vermijden. Maar bon, ik ben er nu terug hier aan de locatie. Zo, en terug de locatie van Bikepark Hulst. Dus een interessante tour. In combinatie met dit hier. Natuurlijk, dat park wordt nog groter gemaakt. Aan de andere kant. Er is ondertussen ook wat volk bijgekomen hier. Ja, het zijn lokale jongeren die even de piste testen. Met gewone stadsfiets, ja, gebeurt vaak een keer een rondje hier, maar natuurlijk moet men de fietshelm dragen. Hè. Want als je valt van zo'n heuvel en zo, kan je wel verzekeren, het is redelijk hoog. Hier heb je dan wel deze route. Nog even kijken hier. Maar is het hier wel toegestaan van te fietsen? Even kijken naar dat bord, want ik heb er nog geen gebruik van gemaakt. Wat staat er hier? Vrij wandelen op wegen en paden. Ah, staat hier duidelijk. Geen toegang voor fietsen en of paarden. Loslopende honden ook niet. Dus belangrijk. Want ik had er ook wel iemand gezien die via deze route vertrokken was. Hier is het verboden voor fietsers. Hè. Dus goed om te weten.